Wonderlijke sprookjes. Assepoester. Er was eens een vrouw die een lieve dochter had. Vlak voordat haar moeder stierf, beloofde het meisje haar om altijd goed te leven en aardig te zijn. Niet lang daarna trouwde haar vader een onaardige vrouw met 2 dochters die nog erger waren. Echte pestkoppen. Omdat vader altijd op reis was, merkte hij niet hoe het meisje door haar stiefzusters werd gekweld. Ze moest bij de haard slapen en ze noemden haar Assepoester. Dan zongen ze: Assepoes, wat ben je raar, met dat spinrag in je haar. Poets mijn schoenen, ga maar boenen en maak dan het eten klaar. Het meisje werkte eenzaam in de keuken zonder te klagen. Soms kwamen duifjes en muisjes haar gezelschap houden. Een uil hield alles in de gaten. Assepoester zat graag onder de hazelaar bij het graf van haar moeder, waar pompoenen groeiden. Ze droomde ervan om hoog op de heuvel in het paleis te wonen. Op een dag werd een bal aangekondigd. De prins zou een meisje kiezen om mee te trouwen. Haar stiefzusters hadden het niet meer. Hij kiest mij, gilde de oudste. Nee, ik ben veel knapper, keerde de jongste. Natuurlijk wilde Assepoester ook naar het feest, maar ze had niet eens een jurk. Die avond zat ze verdrietig onder de hazelaar. Ze hoorde flarde feestmuziek. Plotseling daalden er sterretjes op Assepoester neer. Als bij toverslag veranderde haar rok in een gouden jurk en aan haar voetjes verschenen glazen muiltjes. Waar net nog een pompoen lag, stond nu een gouden koets met paarden. Assepoester hoorde haar moeders stem. Je zult de mooiste van het bal zijn, maar pas op, als de klok 12 uur slaat, wordt de betovering verbroken. De prins danste de hele avond alleen met Assepoester. Maar om middernacht moest ze het feest verlaten. Voor de 12e klokslag verloor ze op de paleistrappen haar muiltje. Niet lang daarna bezocht de prins alle huwbare jonge dames. Met het glazen muiltje. Wie het paste, mocht met hem trouwen. Toen Assepoester het probeerde, paste het perfect. Meteen droeg ze weer de gouden jurk en de prins herkende haar. Hij zei zacht: jij zult mijn bruid zijn. En ze leefde nog lang en gelukkig.